So jalla kan we nog zien. Dit is een nieuwe week, een nieuwe maand. Jalla, ik is zo jammer dat ik geen x maand bij jalla niet. Maar jalla weet mos nou, ik is weer even jalla. En jalla, jullie moet verstaan, niet bij je mos nog. Nou, ik ga niet in te kopen. Maar jalla moet weer, de einde van die maand, ga ik goed te kopen. Als je wil zien, maak zeker je like een video, je comment. Dit is en dan je gaat pato oké. So, dit is een video. Ik leen goed. So, ik moet wachten tot 25 dan kunnen we bij kost kopen. Ik maak zeker die rouwen niet. Maak zeker. Ik ga niet bij kost uitdelen. Ik deel in de kost. Maar weinig. En de mensen die voor mij eten, maar ik hoef wel deel. Dan je dit is nog weg. Het is er naar God hier. Verder die jaren zijn naam. So jalla, ik weet ik nou. Nee, ik was pas nog hard 5, nee. Maar jullie niet, ik lig nog. Ik was klaar met school. Ik was 7, ik kan dus ook met 5. Ik kan ze voel ongemakkelijk. Ongemakkelijk. Jalla, kijk daar is je. Saki, the cheese, please Saki. Ayos no bayas scam. Maya. Kelewakan antil dilewes topi. Miskat. So jalla mo jalla geniet. Ik wil weer waar. Dit zijn gebruik dit dat gedaan. Ai. Ons moet mekaar trakkie. Wees vrij man. Wees vrij. Amin.